Ah, goeie jongens. Hoi. Wat ben je aan het doen? Magneetvissen. Filmen jullie ons? We gaan magneetvissen. Magneetvisje. En wat is dat magneetvisje? Je gaat vissen en dan hopen dat je wat ijzer aan je hebt. Nou kijk, het is zeg maar een magneet. Het is zeg maar het bepaalt hoe groot of hoe sterk het is. En dan, ja, je weet nooit wat je eraan hebt. En het is heel leuk. En daar hebben we al fietsen eruit gehaald. Ja, want Heem hield op wat vong. Ja, een fiets. Een fiets. Ik heb die fiets eruit gehaald. En hoefijzer. Heel veel hoefijzer van een paard, heel veel andere dingen. En hoe ben je hem op dit idee gekomen? Gewoon, nou kijk, gewoon leuk. Hij was er meegekomen, toen waren we vrienden geworden en toen wou ik ook zo nee. En ik heb een iets sterkere. En ja, toen eigenlijk kwam ik het idee van hem. Ik kreeg hem van mijn verjaardag. Dus hij kreeg hem van zijn verjaardag. Ja. Wel een bijzondere hobby. Ja. Ja. En ik weet wat hier ligt. Een barbecueplaat. Ja, een barbecueplaat. Maar probeer nu uit te halen. Ik had hem bijna omhoog gehaald. Nou ja, probeer het maar even. Ja. We willen wel even zien hoe dit gaat. Goed. Ik ga hem halen. En jongens, wat is nou het meest bijzondere dat je hem vong, hè? Een fiets volgens mij. Nou, eigenlijk ik heb volgens mij een stoel. Ja, een stoel. Nou, ik heb een centje er ook al gehad. Ja, hij heeft ook al na 6, eentje van 5 en eentje van 1. 1 cent en een gulden. Oh ja, hij heeft een gulden gevonden. Ik heb een slot! Een slot! Serieus? Ja, ik heb echt een slot. Wacht. Serieus. Voor mij is, ik doe het wel even. Serieus. Oh ja. Wat kan hij niet gewoon zo open? Ja, een slot. Ja, ik heb hem open. Kijk, je kan hem helemaal kapot maken. Kijk, het is helemaal... Wat doe jij? Weet ik veel. Dat moest je niet doen. Maar een leuke hobby, jongens. Ja.